Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is dinsdag 24 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Laten we gelijk gaan naar de eerste item van vandaag. Let's go. Wisselvallig weer met kans op stevige middagbuien. De dag verloopt in eerste instantie vrij rustig met zonnige perioden en enkele wolkenvelden. Maar later op de dag neemt de kans op regen en onweer toe. Vooral in het binnenland en in de oostelijke en zuidelijke districten kunnen in de middag stevige buien ontstaan. In de ochtend zorgt een zwakke tot matige oostelijk tot noordoostelijke wind langs de kust voor enige verkoeling, waardoor het weer in de vroege uren relatief aangenaam aanvoelt. Naarmate de dag vordert, neemt de bewolking gedeeltelijk toe. In de middag stijgt de kans op regenbuien en onweersactiviteit, met name landinwaarts. Deze buien kunnen lokaal intens zijn en gepaard gaan met windstoten. In de kustgebieden zijn de buien doorgaans korter van duur, maar ook daar kan een stevige regenbui voorkomen. Gewapende overval bij Sun Center, bewaker gekneveld, achtergelaten. Een gewapende bende heeft in de vroege ochtenduren een gewelddadige overval gepleegd bij het Sun Center aan de Indira Gandhiweg. 3 gemaskerde daders, van wie 2 gewapend met vuistvuurwapens en 1 met een mes, overvielen het complex en knevelden een bewaker. De criminelen wisten het terrein binnen te dringen en namen de bewaker onder bedreiging onder controle. Hij werd vervolgens met tie wraps vastgebonden en achtergelaten. Van het slachtoffer werd een mobiele telefoon buitgemaakt. Ondanks de gewelddadige aanpak liep de bewaker geen lichamelijke letsel op. Na het uitschakelen van de bewaker richtten de daders zich op een winkelpand op het terrein. Er werd ingebroken in het unit van Semtronics, een telefoonzaak gevestigd in het Sun Center. Wat er precies is weggenomen wordt nog geïnventariseerd. Regering bemiddelt inspanningen binnen reissector. De spanningen binnen de reissector blijven een belangrijk aandachtspunt voor de regering, volgens Mike Noorsalim, minister van Ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Kan de overheid in deze kwestie vooral randvoorwaarden creëren en bemiddelen, maar moeten de problemen in de sector uiteindelijk door de betrokken actoren zelf worden opgelost. Volgens de minister bepaalt het ministerie geen opkoopprijs voor paddy, omdat de sector geliberaliseerd is en er sprake is van een open markt. De prijs wordt daarom bepaald door vraag en aanbod en is een zaak tussen de rijstboer en de verwerker. De bewindsman gaf aan dat er al geruime tijd sprake is van een verschil tussen wat boeren nodig hebben om rendabel te produceren en wat kopers kunnen betalen. Om deze kloof te verkleinen heeft de overheid een bemiddelende rol op zich genomen. Rusland benadrukt de brandstofprijs zal uiteindelijk marktconform worden. De brandstofprijs in Suriname zal uiteindelijk worden losgelaten en volledig marktconform worden. Dat zei VP Gregory Rusland tijdens het programma Welling Gelichte Kringen, waarbij hij inging op de brandstofsubsidie die de regering heeft ingevoerd om de effecten van de oorlog in het Midden-Oosten op te vangen. Volgens Rusland zou de prijs van diesel zonder subsidie momenteel rond de SRD 60 per liter liggen, terwijl de prijs met subsidie ongeveer 52 per liter bedraagt. Dat betekent dat de overheid per liter brandstof ongeveer 7 SRD aan inkomsten misloopt door de subsidie. De VP gaf verder aan dat de situatie in het Midden-Oosten dagelijks wordt gedevalueerd. Uiteindelijk zal de benzineprijs volgens hem volledig marktconform worden. Hij benadrukte dat brandstofprijzen marktconform moeten blijven, omdat anders de smokkel van brandstof kan toenemen. Korpschef wil politiehuizen terugvorderen van derden. Korpschef wil politiehuizen terugvorderen van derden. Waarnemend korpschef Melvin Pinas wil ingrijpen bij politiehuizen en dienstwoningen die momenteel door derden worden bezet. Deze panden moeten worden vrijgemaakt, zodat het KPS zo weer zelf kan gebruiken.
Volgens Pinas kampt het korps met een tekort aan geschikte panden, terwijl er tegelijkertijd huur moet worden betaald voor externe locaties. Tegelijkertijd staan meerdere politiehuizen en dienstwoningen leeg of worden ze niet gebruikt waarvoor ze oorspronkelijk bedoeld zijn. De korpschef stelt dat een deel van de woningen in gebruik is bij personen die geen politieambtenaar zijn. Daar wil hij een einde aan maken. Hij zal laten nagaan wie de panden bezetten en ervoor zorgen dat deze weer beschikbaar komen voor het korps. Volgens hem mogen politiehuizen niet onrechtmatig door derden worden ingenomen. Nieuwe fase export, efficiëntere luchthaven en securityprocedures. Het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij heeft samen met verschillende partijen binnen de exportwaardeketen stappen gezet om hardnekkige knelpunten in het exportproces aan te pakken. Dat meldt het ministerie na een recente vergadering met betrokken actoren. Tijdens het overleg zijn meerdere urgente problemen direct opgepakt. Er zijn concrete maatregelen in gang gezet om onder meer de logistieke afhandeling, douaneprocedures en vrachtverwerking via Sur-Air Cargo te verbeteren. Volgens LVV is er inmiddels vooruitgang geboekt, al zijn nog niet alle knelpunten volledig opgelost. Het ministerie spreekt wel van vertrouwen dat de resterende problemen op korte termijn kunnen worden aangepakt. In de volgende fase ligt de nadruk op het versoepelen van luchthavenprocessen, security en vrachtafhandeling. Daarbij wordt ook gekeken naar een efficiëntere planning van tijdstippen om wachttijden te beperken. Politie Lelydorp neemt 18 bromfietsen in beslag bij gerichte controles. De politie van het bureau Lelydorp heeft vrijdag 20 maart 2026 met ondersteuning van omliggende politiestations, surveillance en het RBT midden gerichte controles uitgevoerd op meerdere strategische locaties. Dat meldt de politie in een verklaring. Volgens de politie is er sprake van een trend waarbij vooral jongeren op bromfietsen zich schuldig maken aan verkeersovertredingen. Daarbij gaat het onder meer om overtreding van artikel 2 van de Rijwet 1971. De betrokkenen zullen zich zodanig gedragen dat de vrijheid van het verkeer wordt belemmerd en de veiligheid op de openbare weg in gevaar komt. Daarnaast zorgen de bromfietsers volgens de politie voor aanzienlijke geluidsoverlast. Tijdens de controles zijn in totaal 18 bromfietsen in beslag genomen. Tegen de overtreders is procesverbaal opgemaakt. Diakonessenhuis vervangt verouderd persluchtsysteem met Canadese hulp. Het Diakonessenhuis zet met steun van het Canada Fund for Local Initiatives een belangrijke stap in het verbeteren van de zorg. Via het programma heeft het ziekenhuis 2 nieuwe persluchtcompressoren ontvangen. Het CFLI ondersteunt kleinschalige projecten met impact in meer dan 120 die in aanmerking komen voor ontwikkelingshulp. Lokale organisaties voeren de projecten uit, terwijl Canadese ambassades verantwoordelijk zijn voor selectie en goedkeuring. Voor het Diakonessenhuis is binnen dit programma een project goedgekeurd voor de vervanging van het bestaande persluchtsysteem. Een van de huidige systemen is al meer dan 25 jaar in gebruik, zo meldt het ziekenhuis. Na aanpassing van de technische ruimte worden de nieuwe compressoren inclusief toebehoren geïnstalleerd. De ruimte wordt zo ingericht dat aangezogen lucht eerst wordt voorgekoeld via airconditioning en daarna wordt gedroogd voordat deze wordt samengeperst. DNA stelt onderzoekcommissie in voor vordering tegen ex-ministers. De DNA heeft tijdens een huishoudelijke vergadering besloten een onderzoekcommissie in te stellen die de vorderingen van de procureur-generaal tegen 3 voormalige ministers nader zal bestuderen. Het gaat om verzoeken om Riyad Noor Mohammed, Bronte Somoharjo en Gilmore Hoefdraad in staat van beschuldigingen te stellen. Met dit besluit kiest het parlement ervoor om niet direct toestemming te geven voor de strafvervolging, maar eerst de onderliggende dossiers en feiten grondig te laten onderzoeken. De commissie kreeg de taak om de vorderingen te analyseren, relevante documenten te bestuderen en waar nodig betrokkenen te horen. Binnen het parlement waren er verschillende standpunten over de aanpak. De vooruitstrevende hervormingspartij,
wilde dat er direct toestemming werd gegeven aan de procureur-generaal om de vervolging in te zetten, terwijl de coalitiepartijen daartegen waren en eerst een diepgaand onderzoek wilden laten uitvoeren. De regering werkt aan lastenverlichting. Parlement moet nog instemmen. Gregory Rusland heeft aangekondigd dat de regering werkt aan belastingverlichtende maatregelen voor de particuliere sector. De belastingschijven worden opgetrokken, zei hij zondag in het programma Welling-gelichte kringen. Volgens Rusland is Adeline Weinerman bezig om de maatregelen verder uit te werken. In de afgelopen week zijn er verschillende voorstellen goedgekeurd in de Raad van Ministers. De documenten zijn inmiddels doorgestuurd naar de president en zullen daarna worden voorgelegd aan het parlement. Daar moet de uiteindelijke goedkeuring plaatsvinden. Rusland verwacht daarbij weinig problemen en hoopt dat het proces snel kan worden afgerond. De VP erkent dat de maatregelen zullen leiden tot minder inkomsten voor de overheid. Tegelijkertijd wijst hij erop dat werknemers in de particuliere sector het financieel moeilijk hebben. OM eist opnieuw 15 jaar cel in hoger beroep voor verdachten Pikin Saron-zaak. Het OM heeft in hoger beroep opnieuw 15 jaar onvoorwaardelijke gevangenisstraf geëist tegen de verdachten JA, JH, GZ, RM en AM. De eis is gelijk aan die in eerste aanleg, waarbij de rechter uiteindelijk een lagere straf oplegt. In eerste aanleg week kantonrechter Duncan Nanhu af van de strafeis en veroordeelde de verdachten tot 8 jaar gevangenisstraf. Nadat zij hoger beroep hadden aangetekend, werden zij voorlopig in vrijheid gesteld in afwachting van de verdere behandeling van de zaak. Volgens de officier van justitie gaat het om gewelddadige protestacties waarbij ongecontroleerd is geschoten op onder meer politieagenten. Daarbij zouden slachtoffers, waaronder politiefunctionarissen, zwaar zijn mishandeld en zwaar brand zijn gesticht. Het OM stelt dat de verdachten verantwoordelijk kunnen worden gehouden voor wat zich op 2 mei 2023 in Pikin Saron heeft afgespeeld. Bromfietspaden Saronbrug tijdelijk gesloten. Het ministerie van Openbare Werken heeft bekendgemaakt dat de bromfietspaden aan weerszijden van de Saronbrug tijdelijk zijn gesloten. Deze maatregel is genomen in verband met werkzaamheden en om de veiligheid van weggebruikers te waarborgen. Volgens OW zijn er aanpassingen en onderhoudswerkzaamheden nodig aan en rond de brug, waardoor het niet veilig is om de bromfietspaden open te houden voor verkeer. Bromfietsers en fietsers worden daarom gevraagd tijdelijk gebruik te maken van alternatieve routes en rekening te houden met extra reistijd. De afsluiting geldt voor beide zijden van de brug en blijft van kracht totdat de werkzaamheden zijn afgerond en de situatie weer veilig is verklaard. Met de komst van Peru en Balker is Nacho compleet. Leeds United aanvaller Joel Peru is samen met Radinho Balker vanuit Engeland in Mexico aangekomen om zich bij het Surinaamse nationale team te voegen en beschikbaar te zijn voor de wedstrijd tegen Bolivia. Suriname is vandaag begonnen met trainen in Monterrey, maar zal pas vanaf morgen met de volledige selectie trainen. Abena heeft intussen ook al aangemeld bij Nacho in Mexico. Trainer Henk ten Kate beschikt nu over alle 26 spelers. De technische staf is begonnen met wat lichte trainingen in de gym, even de spieren losgooien na voor vele van de spelers een lange trip naar Mexico. In Mexico is de selectie heel goed opgevangen. Op de airport was de Mexicaanse sportpers sterk aanwezig en aan enkele spelers van Nacho werd gevraagd naar een korte reactie over de wedstrijd op 26 maart. Referee cursus Worstelfederatie in Nikeri. De Surinaamse Worstelfederatie heeft zondagmiddag een aanvang gemaakt met de cursus voor scheidsrechters in het district Nikeri. De cursusleider is oud-Olympisch scheidsrechter Ronald Visser uit Nederland. Door de overweldigende aanmeldingen voor deze opleiding, 21 kandidaten van wie 10 uit Nikeri was, de SWF genoodzaakt de cursus eerst in Nikeri af te werken. Paramaribo volgt dan vanaf woensdag. Visser, die voor de 10e keer naar Suriname is gekomen om de SWF te ondersteunen, is bekend met de situatie in Suriname. Ik was de eerste keer in 2001 hier naartoe gekomen,
Sindsdien heb ik een sterke band met Suriname, intussen al 25 jaar, zegt hij. Wie een goede scheidsrechter wilt worden, zal zijn of haar uiterste best moeten doen. Je moet een sterke wil hebben om te blijven trainen en scholen. Inzetbaarheid Depay bij Nederlands elftal onzeker. Memphis Depay reist gewoon af naar Zeist om zich te melden bij het Nederlands elftal. Zo stelt zijn werkgever. De topscorer aller tijden van Oranje viel geblesseerd uit bij zijn Braziliaanse werkgever Corinthians en was een twijfelgeval voor deze interlandperiode. Na de afmelding van Jurriën Timber volgde in de nacht van zondag op maandag het volgende slechte nieuws voor de bondscoach. Al vroeg in het duel met Flamengo moest Memphis de strijd staken. De spits uit Moordrecht greep al in het eerste kwart naar zijn rechterbovenbeen en ruilde het veld direct in voor de kleedkamer. Even later nam hij in zijn trainingskloffie plaats op de reservebank. Het Nederlands elftal kwam maandag samen op zich voor te bereiden op de oefenduels met Noorwegen en Ecuador, maar het was veel langs de tijd vraag of Memphis zou aansluiten.